Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Culturo TV, Alston Sarayong is signing in en vandaag bevinden we ons hier zo aan de Fred Derbystraat. En toen weet ik Fred Derbystraat, daar hebben we het dus dan over Jasona Frimangrong. En ik weet, want hier staan niet bij de discussie. Je hebt Frimangrong van Dijk naar Limkoksina, of ik weet niet hoe daar zo heet. Van Dijk is over de molenpad. Over de molenpad. En hier zo is Frimangrong. En dan heb je nog eentje. Limskiksuna, of ik weet niet hoe het nog heet. Maar dat weet u het. Maar we gaan vandaag in gesprek met een bijzondere mevrouw. Ze is bekend op social media met name. U hebt soms in Nederland mensen die zich bekommeren over de situatie in Suriname. En dan vraag je jezelf af, maar dat zei je dus mij bekommeren. Nou, zo is maar dat maar dat maakt niet dat je je commentaar mag leveren. Want zoals u weet, Suriname en Nederland is gaan en komen. We hebben heel veel mensen hier in Suriname af familie in Nederland. En ook toerisme voor Nederland af familie. En we weten, Suriname en Nederland is onafscheidelijk. Ongeacht aan relatie, like kolonie, weten we dat Tekwakude, desma longwa dat zee. En dat is wat ze doen. En u weet dat dat onafscheidelijk is, omdat er gewoon een band is tussen Suriname en Nederland. En wanneer je zo kijkt naar de situatie in Suriname, dan heb je heel veel mensen in Nederland. We kunnen beginnen Jenny Prado. Je hebt meer Jenny Prado, je hebt Lynch. You up Redman Faya, you up Imidahu. Je hebt zoveel mensen. Aikingai Oppo, Selimila. Boy, zoveel mensen die bijna de trama op een medium. Zo fukuluku sana een probleem hier in Suriname. En dat mag. Waarom moet dat zeggen? Want zolang je kumbati beri jaso heb je alle recht om ja, te mogen praten hier zo EPSA in Suite Sranang Kondre. Maar ze gaat zich voorstellen, Jenny Prado, voor de mensen die je niet kennen. Wie ben je precies? Nou ja, Jenny Prado, Frimangrong, geboren en getogen Frimangrong. En ja, dat is het zo'n beetje. Ja, en je hebt Suriname verlaten hoeveel jaren geleden? Nou, dat is meer dan 25 jaar hoor, geleden. Dat Miguel Sranang. En wat was de reden, als we dat mogen weten? Nou ja, het was ook een moeilijke tijd in Suriname hoor. Het was onder de NPS-tijd, NPS, VAP, lekker combi, sabe sande nono de. Was ook zo'n tijd, ja. Ja. En toen je de overstap, tenminste toen je hebt besloten dat ik luister wogo in Wantrakondre, je ziet omschakeling van een land zoals Suriname en een land in Nederland, of was het moeilijk in het begin? Alles is een beetje moeilijk in het begin, maar later went het wel. De drapen van pissie toch, dan hij wennen wel. Ja. Wat was moeilijk daar zo? Fubekanshi passie.
Ja, vive niet passie. Maar sambe moeilijk. Je kondre, je moet een baan hebben, papieren moet zitten en alles. Dit zijn dat op orde. Dan kan je praten van oké, midden was precies. Ik kan go op 10 zo verder. Ja. En het leven daar in Nederland, hoe is het precies? Leg de mensen een beetje uit. Bepaalde mensen leggen ons uit dat drapen naar een fast life. Is het zo dat het een fast life is? Je moet snel leven als hoe dat wordt gezegd? Ja, alibi drapen bestaat uit snelheid, zeg maar. Alles aan snel. En tenno de drapen eigenlijk. Voel ik van West-Donja zo gezellig buiten. Serieus? Tenno de. Alleen in de zomer dat ik kan doen wat je leuk zijn, maar no de houdt het weer op. En daar corona nga alleen begin bakken. En ben je weer binnen, roken of zo. En dat is het. Ja. Ze zeggen 's avonds uit, 's avonds thuis. Ja, ik ga niet zo vaak uit in Nederland. Dus het verschilt per persoon. Ja. Snap je? Maar ja, ik kies meer voor thuis. Roken ze kom je money en thuis. Ja. En als we kijken naar, we hebben dat gehad, dat na vast van een journey bende. Maar als we kijken naar politiek-wise. Politiek-wise in Nederland, niet Suriname, we komen zo meteen. We volgen politiek drapen. Is het ook zo, net als hoe het in Suriname is, dat, of wonen jullie daar gewoon, dus als Surinamers hoor? Wonen jullie daar gewoon en dan Samsa, Epsa, of we volgen Assam voor Wilders ook toe? Dan alla des maar VVV. Is het ook zo? Ja, we volgen politiek. Althans, ik volg politiek voor Nederland ook, maar die strand het meest. Omdat Holland dikbaar op zichzelf, alles aan ego op wieltjes drapen. Dus dan die strand aan ego op wieltjes, dus morgen voeren we volgen politiek voor strand. Omdat Holland minstens een kabinet nodig. Alles aan ego gewoon door een kabinetsdong, snap je? Dus je hebt er geen erg in. If een kabinet nodig of ade. Maar ja, zo, me volg het meest. Ja, Holland niet zozeer. Maar is politiek interessant daar, net als zo in Suriname? Ik vind het niet zo interessant in Nederland. Maar waarom niet? Nee, omdat, ja, like de Sanfujam ik vind interessant. Yeah. Vooral de corruptie. Yeah. Dat me vind interessant. Dat zijn die steps naar Nederland. Yeah. Dus, ja. Nee. Duidelijk, dat komen we nu richting Suriname. We gaan qua de rij, isaka kwa een vliegtuig. Eigenlijk, je bij je ticket. Ja. Nu komt dat je bij je ticket, je boek je ticket. Je go adi, sa im koi na vliegtuig. Dat je zo in een vliegtuig op je free. Dat je door Saranang Kondre. Dat je ziet hem op je tegen tak. Hé, we gaan landen hier zo. Dat je dat kijken meestal naar buiten. Dat je bigeshi a busi. En op een gegeven moment land je Sanderij. Wat is je opgevallen van Sanderij naar Paramaribo of vanaf je door Sanderij? Je moet gewoon eerlijk zijn, no? Open, want ik ben geen buitenlander. Dus jij geeft het aan. Sanderij, ja, het is veel veranderd. Onderhoud. Ja. En vanaf Sanderij voor Reka-foto, ja, onderhoud, dotti overal. Het is niet als voorheen meer. Dus er moet heel veel gedaan worden. Ja. Voor jaar Sanderij komt bakatapa level sa abende. Ja, Sanderij is wel achteruit gegaan. Dus je zegt Sanderij kan een facelift. Precies, en uiteindelijk als sleur of moest komen. Ja. Want veel waka ibriuru van vliegt aan tuig, kom met die pay moest go voor de koffer en zo is veel te lang. Maar ja. Sleur of de echt van nou naar Sanderij. Ja, nee. Duidelijk. En je bent al, ik denk langer dan een weekje hier. En wat valt je op wanneer je kijkt naar infrastructuur, de wegen, alles in Suriname, gewoon rondom, de matak sa AISI. Sa AISI, alles is vervallen. In deze 4 jaren, Stranang is aan het vervallen toe. Minashi vooruitgang. Niks, straat in meki, passie in meki, alla de passie, ja. Wallo passie de onbegaanbaar, niet mooi, dotti de overal, foto is meri. Ja, niks is je verschil biggie. Onder de vorige regering Sranam bekring, maar nu met deze gasten niet. Sranam dotti. En dat mama Sranam no lobby, want mama Sranam loopt de akring. Maar if mama Sranam no kring, fa uantak akondre mus go na fesi. Ja to akondre choba no de to, des masai dry akondre ne luku na sandati. De luku so na money. Fa den kan go vooruit, maar a volk. Nang akondre schreef je next nepsa. Ja, dit is een vraag die ik
telkens stel hoor, weet je, anyone. En dan vraag ik mezelf af, tak akondre doti as don na de stranas maar want voerma is tak ja naar een regering. Maar ligt het niet aan onze mentaliteit? Of zeggen wij van luister nou, mi kan banka a chubi fles ja, zodat de overheid moet zorgen ervoor dat de mij kriming. Hij moest beginnen, dus masref zij liep in akondre. Dat ze niet met vuil overal gooien. Want misref heb me een propje of zo, ik zet het meestal in mijn tas. Tem door zo mis een bonkie 1 ton of zo, 1 ton nog dit dichtbij. Maar de overheidsrefi moest pakken dus aan dat aan. Maar if iedere minister taki money no de voor halen doti op, money no de voor kringgrachten, money no de voor dik gotro aan ala. Dat pe ala de money go dan, de money komt op begroting pe de money ego. Na de money sa moest onderhouden, kondre maar er gebeuren andere dingen met dat geld. En nee door op je moest door. Dus dan strana no man tankring, if de ne dwing. Het volk moest weer maar een regering, daarom heb je een minister daar toch? Om het te doen. Yeah. Maar een minister schrijft, ik ga volk begitaki. Ja toch? En schrijft van, mijn volk wat interview pa betekent met dat ja, 10 jaar lang is mijn stem verkeerd, dus als straf aan volk. Dus dit is na een straf, stranang is sungu des maar also, den kotro ne krinex ne doe busi overal te rij. Ja, dus je zegt woorden hebben kracht. Woorden hebben kracht, ja, na sa entaki na dat, het gebeurt toch? Ja. Woorden hebben kracht. Ja, en als we verder gaan, je hebt een beetje gesproken over wat je tenminste hebt gezien hier in Suriname, van je komt treffen Suriname aan. Dan heb je dus dan, meeste mensen hebben dan een commentaar. Ja, de man naar Nederland, de man liever een kritiek, maar de man niet tandja. Weet je, jij bent een van de mensen. Hoe vat je dat op? Nou, dus maar ik dacht net aan niet. Wees unu etan naar Nederland, maar un combati beer naar Sranang en u ab recht voor taki. Kom met Sranang, ja? We ondersteunen naar Sranang. Teden dosu eko naar Sranang. Je ziet van de haven in Spanje. Voor de moppen, na popjes en dekong. Na Stranasma zei het aan ondersteunen Stranasma ja zo toch? Dus daarna moeten mensen ook kijken. Maar soms kwam die ondankbaarheid in het systeem. Dat de Stranasma e wan fight de Hollands, maar en dan moest dit zo. Want wins uno eta na Holland, maar uno na wan Stranama toch? Want te we kom voor Holland, ano ja we kom. Uno na wan Stranama, maar if we zo, u kan bega wan tra kondre toe. Corso of Amerika of zo, maar ik kom altijd naar Stranang. Want ik ga bij een hotel. Voor go logeren. Precies, hotel en dan strand en dan weer hotel. Nee, dan kom ik liever naar Suriname. Dus des man moet je zo dat uno eta naar Holland, maar we je feta ook toe Stranang op tap uno fasi. Weet je, we je feta en dat zien ze ook toch? Ja. En wat maakt dat je bent gaan bemoeien in de politiek, naar economie, naar een roep? Of je ziet dat no, mimsen, toen ze voor money gaan naar Suriname of dozen. Wat heeft gemaakt? Nou, vanaf voor de regering die bij ons doen, we bebara strana volk, want aan no me ko live. We bebara volk dat de man is na from mang. Uno trappen in de rommel voor de man. Dan be bribi en nu zien ze wel, sa regering die ze doet toch? A regering die kiest volk gewoon. En daarom ben ik gaan bemoeien, want a volk heb pina, dus mij dede, in een man bij next me ook toe eschen. Money ik wil ik watra. Ja, dus dat is mijn next question. Ik kon nga urta maar urta no man seki. No. Urta ne seka ges leka urta de valiwer ook 10 Stranang. De valiwer ook, want die wasale ik zie 3000 zoveel. De producten die in een winkel. Voor ze denk je een barkie sa. Heb me moppen dat dadelijk go bij boodschappen meneer. Dan moet ik al bijna 1500 betalen. Ja, dat klopt. Ja, dus 100 euro nee, seki no de. Ik ben blij dat jij het zelf, want zo lees je de maar ja, de masrana itak wel don sani, maar ik ben blij dat we met jou kunnen praten, zodat jij het ook ervaart. Tak boy, wat last one toe, ne fof mi beko, ne matak na een barkie dalam mi broko. Asan ik ba, een barkie euro 3000, u bij een bucket, u bij een batra sopi, akba. Ja, het gaat heel hard hoor. Ik heb het ook opgemerkt. Ik ga naar waar je want to lazy. Heel weinig groente, 5 antroas voor 50 SRD. Dus 10 SRD per antroa, hè? Want ik maak gelijk een berekening in mijn hoofd. Ja. Weet je, 4 aubergine voor 100, dus 25 SRD voor 1 aubergine.
is vreselijk duur. 5 pepers of 50 SRD, na doni wan pepre. Zo uno bij Gwente in Sranang. Grond to dier binnen Zafades maar en Libi, maar petje af voor zo hard dat de man hoort de hoofd boven water ja in Akondre. Want laatst nog me gonna woyen je bij Chinese garnalen van die grote 300 SRD. Net wat ik je zei, ik bij want Chinese overzien 100 SRD is al 400. Ik bij Chinese antwoord Chinese Chinese taille 50 en 50 is 500. De soepo dat na diersoepo? Na diersoepo, maar je hebt het nodig, vooral van mij een klein meisje. Dat je meki soep geen toch? Dat je moet soep bij. Ja, en als we ietsje doorfietsen, als we kijken naar Afasfa regering die zie, Rul Asani, weet je, waar denk je dat het misgaat? Vaderland, Suriname is je vaderland. Nou, vanaf dag 1 aan regering kostdong dape agomiska, maar vanaf die demanteka a goudmunt naar Bordeaux anu, dape a corruptie, sorry, dat dingen gogi corruptie en dat weet je EFSA ook toe. Dat a corruptie zetten voor. Ze gaan ermee door. En a regering is nog konfu redders ranang, a regering is konfu kira volk. En dat weet je toe, om men is mij de dagelijks baby's reffen de nou. Dresi no de inakondre, next no de inakondre. Zorg is achteruit gegaan. Waarvan zorg bij de top voorheen, maar no de zorg no boe ook toe. Next no boe inakondre, next gaat goed. Next gaat goed, niks. Ja. En jij bent in Nederland, ben je daar met een team? Hoe reageer je met je team? Isabi kom uit Suriname. We zijn want op welke manier willen jullie een bijdrage leveren? Komt een situatie die is het door middel van social media, bewustwording, ik weet niet. Mijn lever, mijn bijdrage op alles wat fascinono, mijn deja, mijn ondersteuning, toe alleen de zand dat niet in beeld, maar ik help waar ik kan. Weet je, misref nog goed doen. Ik moet ook werken voor mijn beetje money. Maar goed, je payment. Dus via social media, we proberen voor jara bewustwording in de samenleving naar Sranang. Dat de man ay oppo tak de nog kop de foto baka 2025. Nanga de strefi leitori. Want sinds de regering discuss don de man op een plan. If je nou op een plan van je charwan kondre waka. Ibeshi a president ben ik presenteren was soort boeken in DNA dat man bij bladeren was een blanco iets. Weet je het nog? Dus dat pa plan de dan. Plan no de voor chara kondre enige se zwaar naar vervoeren. Ja, maar de president en zijn team geeft aan dat luister, hoe economisch. Dus op economisch vlak moet het eerst goed zijn en dan komen we naar beneden. Dat we komen op sociaal vlak, is het sociaal vangnet en et cetera. Als we kijken naar de koers, oké, de DDC-koers begint fluctueren, maar de hele tijd was het wel stabiel. Weet je, dus stabiel in jouw ogen. hoe noem je het, subsidies. Is dat toch? Niet helemaal. Is dat toch? Chinsan moest eten. Alhoewel de Surinamers zeggen, maar als subsidie hebben we schaf af helemaal. Want als dat niet hebigi uno. En dat zijn de positieve dingen die hij noemt. Weet je, wat is jouw mening daarover? Nou, de regering die is gewoon zwaarder de bevolking. Want die man betekent abra. Als je terugkijkt, de regering zijn dragen over. Dus dan bij dier zo. 100 SRD om een liter olie je kan tanken voorheen. 14 liter. Je kan betanken uit 100 SRD meneer. Nou na man is na 2 liter no maar je tanken jiwagere. Dus sang tranga so fu astrana volk no man shipe pebemboom. Sang tranga so na de hersentranga of sa ik weet het niet. Maar de ab aifushi genoeg toch. Onder de vorige regering om niet bij groen toen na 50 SRD bij. Nou, we gaan toen SRD bij vanaf Gualok toe. Het duurste groente bij de soms 10 SRD. Ja. Dus, next demand is nog doen. De komt voor beroep van bevolking. Ja. En de samenwerking ABOP, VHP, de ABOP probeert iets te doen. Dat geeft de president, de vicepresident aan. Dat je me want doen, maar
amang bypass me, weet je toch, amai blokkeren me voor douansani en hij zoekt nu dus naar de macht, presidentschap, zodat hij Suriname kan helpen. Dus is de ook toe een heel team voor NDP, Abragonama, Sadema bezet een samenwerking. Hoe kijk je naar die ontwikkelingen, die samenwerking tussen die twee? Nou, volgens mij naar ABOP. Het team zal lopen over naar ABOP, PDO en die zogenaamde KTPI. Ja, en Nieuw Suriname. De man dat nog bij de NDP'ers. De man dat op de bekong sluiten aan, maar zijn geen NDP'ers. Dus abontak de lopen nu over at Dukufadong, dan laten ze maar gaan zijn gewoon landverraders, dat soort gasten. Want ze willen ook komen om te roven. Want als je want boon gisranang, dat je want die ontwikkeling in die konden, dan was je wel bij NDP gebleven. Want na NDP, na enige partij, zet je ontwikkeling in Suriname. Ja. En vooruitzichten. Broodje bouw, atosse bouw, scorebouw, stratimekkie. Nou, onder NDP, alle de dat doet toch? Ja. Maar desondanks zeggen ze ja, maar NDP laat ze verkiezen of de man bij doet zo. Dat eigenlijk de man bota aan de macht. Waar denk je dat het in jouw ogen mis is gegaan met de NDP? Niks is misgegaan met de NDP. A volkje si betranga. Mek de gostotu. A president kies a volk naar leugens. En dat is je dag nou de eiken op het. Net zo een man betaki, a meke waar, alles wat hij op de podium zei, dat hij doet het tegenovergestelde gaan volk. Sa abetaki, dat hij doet nou naar volk. Dus als een volk hij maar op, dan op een morele manier. Ja. Ja. Nee, duidelijk, Janie, we fietsen ook op het moment. De gelegenheid is mijn kiesitumsi voor. Is hij toch? Heb je gesproken met de vrouwen? Je bent vrouwspersoon. Je tak naar toe Maja zo in Suriname, hoe zwaar het is en dergelijke. Wat heb je allemaal ter oren gekregen? Ja, nou allemaal alleen maar klagen. Dus maar nou abmoni, anderen werken, maar hun salaris is net niet genoeg. Dus om een banen dus maar moest doen. Dus maar nou abten voor lukken dem ching. Score san moest bij niet dat ieder kan kopen. Want toen er bij want toen san no voor te score biggie en later zullen ze bijkopen. Nou dus aan dat heeft ze de man als ze zo klagen overal bij elkaar als ze zo klachten. Niks gaat goed in het land, niks. En als mij tak betreft vorige regering betang. Dat is je nu in. Ja. Maar wat zou jij voorstellen? Want je hebt nu een situatie, een nieuw kiesstelsel. Sabi wan nieuw kiesstelsel kon allemaal kiezen kans. Je hebt de oude politieke partijen en je hebt ook nieuwe politieke partijen. Ik zou niet zeggen kleine, want je bent klein altijd, maar je tak nooit om tak op ching. Dus je hebt nieuwe politieke partijen. En je hoort ook de roep naar iets nieuws. Maar aan de andere zijde hoor je ook van ja, maar if je iets nieuws dan al sting. Dan moet je op het eentje de bigiwang. Ik heb een politieke partij. Komt het ook chiwan de nieuwang go in de bigiwang. En wist je dat hij ook toe, want volgens mij met de ABOP gaat dat ook gebeuren. Want toen man voor die groep ook wat op een lijst. Weet je, wat zou jij voorstellen in Suriname, in een situatie in Saoedi dat ook kan, ja, ik weet niet, een oplossing komt zodat er verandering komt na 2025? Wat ik zou voorstellen is, de kleine partij, kleine partijen. Wat hebben ze al voor land en volk gedaan? Ze hebben nog niks gedaan. Wat hebben ze al betekend voor het volk? Nog niks. Dus mij etak de man dat na kleine partijen de noemen een probleem op in Sansran en de noemen. If des mago stem gi een kleine partij, na moros ranang ook een problemen. Dus na gi een biggie partij na gi NDP den potting. NDP. Mek NDP chara structuur ko opnieuw baka in Sranang. Want die NDP best dong alasan be wakaboom. Wawan problemen be daar mindri. Want ano alla finga langa even toch? Maar NDP bed we uiterste best. Voor luko a bevolking. Dat ik alla finga no be langa asem. So tuan be chatu en sa be de ashatwang. Sabi? Ik eerlijk gezegd, je hebt bepaalde mensen, ja, maar een beetje biggie facile, maar beding de man dikbaar. In jouw ogen, want het is niet wie de Lisa moest stellen je vraag. Sa is je gomis naar NDP? Men als je niks gomis, omdat de vorige regering die dan nou, de president de Bebari, en leed tegen volk dat ja de man yang kastreserve lassie, de man bij ayun nga aardappel nga money, maar no true. Want dit a president disi zet een plan voor Goroko ng IMF.
Sa import a papier di IMF. O mijn money bij de kas 585 miljoen naira meneer. Dat kas belegi. Kas na belegi tot dat bij de wan bij lei. Mek afvallig ede bij begin draai. Batak de man voer aan de man no bij voer no aan money. Er was gewoon geld. En telek na no de man e horas aan dat in de ede. Ja. Zeg je de NDP alleen of de man moest moksasani zodat er evenwicht is? Amango afvoerdogla, want NDP wano man, dus sowieso de afvoerwerken samen, maar met wie weet ik nog niet. Maar wie zou jij voorstellen? Gezien Nono de Tapaveld, wat zou jij voorstellen? Nono de me stel voor dat NDP kiest genoeg zetels. Kan de wan kan charaboto waka wie weet. Maar als ze moesten mixen, zomaar je ze kan schuiven aan, dan zomaar de kagritis kitchen zo. Meneer Chino was maar eten. No. Ik voer MPS, meer BEP, meer. BEP kan, BEP, HVBD. BEP maar MPS mino sabi. Omdat MPS na de man dat sabotera falita wet, samen na president die sans doen. Mek ti de afvallen ke paya gelak. Want if de best saboteer a faluta wet, de Sansa president die se do voorstaan aan de woman do accusbo de tangan wa 752. If a faluta wet no best saboteer, hè? Ja. Maar gezien dat if sa, dan is je naar de gevolgen vindt en dan op een kans ook te devalueren money. Tot het relatie. Om een lisa a SRD no devalueer. En dat met u op vaste biljet of 200, 500. De vaste money zijn kon door de devaluatie zijn kon je naar kondre toch? Daarom. Duidelijk, Janie. Ik ben hartstikke tevreden met je bijdrage hier voor Cultuur TV of bij Cultuur TV. Weet je, wat is je boodschap tot slot van dit gesprek? Isabigi, eigenlijk de massa otekasani over. Ik weet niet, suma oteke over kan ja, no NDP kan het VAP schrift tangete. Maar wat is jouw boodschap? If VAP ta ete mens, meneer, dat afvallig zien die na tranga buba de abda de 4 sani toch? If VAP ta ete VAP no kan tans domoro toch, dat je pina volk. Me schrijf jazz meneer, me go buy one chin black baby pap, give me baby, mijn kleindochter. Na 180 SRD one chin black baby melk. Dat vind je zo'n regering dan. Een regering die moet met pressie geven nieuwang en ze moeten niet meer aan de macht komen. Niet meer. Nou, die moet go bronbangen even, go leer les, go lukken voor iemand charwan kondre. De president is nou alleen maar voor man. Hij heeft heel veel gelogen voor de samenleving. En ik hoop dat de samenleving de lering daaruit, dat de moet brieven in tak san zomaar. Als je nog bewijzen onder je ei, trap niet erin. Roko na nga bewijs, want na zo regering die chankis de libis madja. Zonder bewijs. Staatsolie bij panty, telesuur panty, alle die bedrijven, de parastatale bedrijven bij panty. Yeah. Maar nou, die demand is zonder bedrijven op panty moro. Want de staatsolie ne levermoney dan. Ja. Iedere uur ga regering, dat niks no panty toch. En tegen deel a regering die zeggen op panty san no meneer. Blok 58. Aan de panty no. Ja, meneer, mag maar tori. Blok 58 panty toch? A regering is op panty alasani. Lukofa a regering die Sera SLM gebouw naar Rotterdam. Akang? Voor een appel en een ei. SLM gebouw Sera Holland. En zo zijn er meerdere dingen. A regering is no manchare waka, no ABOP, no VAP. De no manchare waka. En wins brengt je wan kisi 100k voor Trump president. Zeiden nou je no manchare waka. Dan pas die Trump president je chare waka. Ane roko meneer. Dus ABOP no halen toe. Want zo volgens mij ABOP no abi voor de wan kan Trump president. Dat gaat niet lukken. Nee, dat zeg ik. Nee, duidelijk Janie. Ik heb nog een vraag. Altijd heb ik een baksis. Je sabi, daar zo in Nederland. Je sabi, va de bewegingen, de wemoxie soms kon awang. Hebben jullie een team? Wat is het precies? Ik weet niet, als je in de NDP zit, daar kan de... Ik weet niet, maar hoe geschiet het daar zo? Nou, in Nederland, alles maar ik doe mijn eigen sanimi, ik op mijn eigen live. En als mij pot me voor live, want mijn lukken zijn gebeurd en daarover kom ik praten. Maar laatst misschien NDP ga Holland, misschien dat de man en moxie komt bij een, mijn familie ja zo. Dan past me go dan ga ik meer horen hoe of wat. Want ik heb er nog Jenny vertrek. Ach, als ik het goed heb, ik heb net een voice on. Dan ben ik hier nog.
Dan ben ik nog hier, dus mijn samen kan ook toe mee. Maar we met die bijvoorbeeld Lynch, you... Ja, we met die wel, ja. We met die. En we hebben contact sowieso, we hebben contact. We met die onderling, ja. Dus het is een hele familie ding. Ja, we nou een beetje familie naar Trace, dus zo moeten we het houden. En dat moest hij ook toe een voorbeeld komen desra na manjat voor de Libi na den Srevi. Ja, toch, want met toen zie je beelden van Stranamang en Libi na den Srevi, ja, zo is niet mooi. Is niet mooi. Nee. Hey, duidelijke taal, is er nog iets dat je wilde meegeven? Nou, als Stranang volk, met Baru allemaal odi. Ja, enige sansam afutaki, er zijn nog een paar maanden, 7, 8 maanden te gaan. Uhoru ogen open en Uluku 25 mei 2025 vanwege kleuring. Uno kleuren zijn verkeerd moro, want dit is na een laatste kans in een verkiezen cycle. En voor pora zijn baka mensen, dat je pino de moro gisranamang. Dan is het klaar. Nee, duidelijke taal hier van niemand anders dan Janie en Aguning. Hoe dit jaar zo naar Freeman Grong full from the blood. From the blood. En Janie maar volgens mij doet hier. Maar tide ahore orde. Lak temi dat op mijn eigen life dat mij was go. Maar no na cultuur dat we horen orde lak. Het is wel voor dit, maar je hebt het gehoord. We hebben eigenlijk hier lekker gewoon gesproken over de situatie in Suriname en Spades Madrape in Nederland. Dit is wat we doen. Alston Sanayong is signing out. We gaan zo meteen misschien even richting een andere spot. Dus blijft u ons volgen voor meerdere nieuwsitems. Alston Sanayong, until the next time. Doei. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.